Er staan heel veel dingen klaar hier op het veld. Heel veel pionnetjes gaan langs allemaal voetbalonderdelen. We gaan kijken wie de meeste punten scoort bij het Fox Sport Gatendoel. We gaan kijken wie het snelste dribbelt bij de Fox Sport Dribbel Challenge. We gaan ook nog kijken wie het hardste schiet. Er staat een snelheidsmeter in het doel. Moet je proberen zo hard mogelijk doelen te schieten. En dan kan je zien hoeveel kilometer per uur jij in het doel inschiet. Maar jullie gaan langs al die onderdelen, verdeeld in groepjes. Maar dat kunnen jullie natuurlijk niet alleen. En daarom heb ik een aantal mensen meegenomen. Dus ik wil allereerst een daverend applaus. En ze staan er allemaal klaar. Voor onze Fox Sport voetbaltrainers. Groot applaus mensen, daar zijn ze. Hans, goedemiddag. Welkom. Ja, iedereen goedemiddag. In het hele mooie Hooglanderveen, waar ik ben ook nog trainer van Dovo en een aantal van mijn spelers die komen uit Hooglanderveen. Dus dat maakt het extra leuk en pikant. Ik heet jullie ook namens Fox Sports en namens de trainers en namens de grote baas ontzettend welkom. En ik hoop dat jullie heel, heel veel plezier hebben. Luister niet te veel naar mij, maar wel naar al deze gediplomeerde trainers. We gaan er een schitterende dag van maken. En we geven om te beginnen, ik weet niet of het al mag, een applaus voor de jongen. De speler die deze dag eigenlijk mogelijk heeft gemaakt. Want door zijn foto zijn wij nu met z'n allen hier en hebben jullie een fantastische dag. Dat is de foto van die prachtige corner met links aangesneden. Een klein beetje de stijl van Robin van Persie. Applaus voor Tim. Tim, jij hebt ervoor gezorgd dat we hier met z'n allen zijn. We gaan een hele mooie dag hebben. Ik geef het woord aan de mensen die er heel veel van weten. We gaan lekker nu met jouw teamgenoten en heel veel andere jonge elftalletjes, de F'tjes, de mini-F'tjes, de E'tjes, gaan we 5 onderdelen doen, 5 keer 1 kwartier. Zo zeg ik het goed, toch? En nog één keer, fijn dat jij dit allemaal hebt geregeld. Wat een mooie corner, jongen. Applaus! Hey, veel plezier, hè? Lukt het? Staan ze erop, fotograaf? Oké, dan tel ik af van 3 naar 0. En als we bij 0 zijn, dan juichen we zo hard dat de zon weer gaat schijnen. Ja? Oké, 3, 2, 1. Rood RKC Twente 6-6 in 1991 of was dat geel FC Utrecht Ajax 5-5 in 2001? Is het Utrecht Ajax geel 5-5 of is het rood RKC Twente 6-6? Het was rood RKC Twente 6-6. Ontzettend bedankt dat jullie mee willen doen. Dit is de dankjewel. Een fijne middag allemaal. Bent u voetbaldeskundige of niet? Voetbaldeskundige? Nee, ik kijk alleen heel veel. En toch gewonnen. En toch gewonnen. En toch nog gewonnen. Hoe komt dat? Twee zoons die allemaal helemaal voetbalgek zijn. Ja? Dus dat helpt, hè. En die weten het allemaal best. Die weten het allemaal best en automatisch kijk je mee.
Okay. Vang je toch wat op. Veel succes. Dankjewel, hè. Jullie ook. Nee, wat? Ja, maar wij Doe ik het ook. Mag dat dan voor jullie moeders? Ja, natuurlijk. Hij zegt niet meer. We zijn grote fans. Ja. Hij wil dat niet luisteren naar je. Jullie hebben volgens mij allemaal je diploma gekregen. Degenen die het diploma nog niet gekregen hebben, die krijgen hem zometeen. Op dat diploma staat dat wij, de trainers van Fox Sports, heel erg trots op jullie zijn. Dus er wordt een keer heel hard geapplaudisseerd voor jezelf. Kom maar voor jezelf. En hoe vonden jullie de trainers? Waren de trainers goed? Heel goed. Jullie krijgen of hebben allemaal je diploma, want die heb je verdiend. Op dat diploma staat je naam. Op dat diploma staat de naam van je trainer. Want je hebt hem echt moeten verdienen allemaal. Dus alle trainers die hun naam erop hebben gezet op jouw diploma, die vinden dat jij het heel erg goed hebt gedaan. En ik zie daar dat ze nog uitgereikt moeten worden. Op de achterkant, maar dat is vooral voor jullie vaders en moeders die hier zijn, opa's en oma's, staat een code dat je gratis een hele dag en een hele avond Fox Sports kunt kijken. Dus dan kan je gewoon om 12:30 s'nachts naar bed. Als je de volgende dag naar school moet. Dat is geen enkel probleem, dat is hierbij beloofd. Alle kinderen kunnen gewoon tot 12:30 s'nachts Fox Sports kijken. De foto die gewonnen heeft en waarom Fox Sports de hele dag bij jullie is met allemaal uitstekende trainers, dat komt door de hele mooie foto van... Er staat een penalty, een vrije trap of een corner. Corner. Iedereen kent dit. Nou, kom maar naar voren. Hier is hij, de corner specialist van F18-10. Tim, hoe voel je het vandaag? Goed. En hoe was je zelf? Goed. De trainers? Goed. Eigenlijk alles goed? Ja. Nou, dan omdat jij zo enthousiast bent, loop even met me mee. En omdat jouw foto zo fantastisch was, ik mag hier eigenlijk met de veren bronken, maar het komt allemaal van Fox Sports van David. Jij hebt niet één bal gewonnen, jij hebt niet één zak met ballen gewonnen, jij hebt geen twee zakken met ballen gewonnen. Alle ballen heb jij verdiend voor VV Hooglanden V. Tim, gefeliciteerd! Tim, vond je het een leuke dag? Ja. Ja? Heb je wel kunnen slapen vannacht? Ja. Mocht je een certificaat te weinig hebben... En ging het vandaag al goed? Ja. Goed. Veel succes, hè, je voetbalcarrière. En bedankt voor de ballen. Ja. Certificaat behaald. Vond je het een leuke middag? Je had ze nog gezien? Ja. Heeft u nog gesproken met je? Ja. Heeft u nog aanwijzingen gegeven? Nee, dat niet. Nee, maar je hebt een heleboel geleerd vandaag. Ja. Oké, veel succes, hè? Ja. Oh, wat een beetje.